Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Als er geen oplossing wordt gevonden voor het probleem tussen de importeurs van medicijnen en de SVB, dan wordt er een stap naar de rechter gemaakt. Dat zeggen de importeurs vandaag in de Extra. Ze hebben meerdere keren om een gesprek met de minister van Volksgezondheid gevraagd, maar elke keer komen ze om tafel te zitten met de SVB. Op die manier komen we er niet uit, zo zeggen de importeurs. Volgens hen is er dadelijk geen enkele andere mogelijkheid dan de zaak voor de rechter te brengen, hoe vervelend dat ook mogen zijn. De vereniging van apothekers en eigenaren staat momenteel met de rug tegen de muur. Er moet een oplossing komen voor het probleem over de import van medicijnen. Maar volgens de vereniging wordt de gemeenschap door bepaalde politici verkeerd ingelicht. Ook zij beseffen dat er bezuinigd moet worden op Curaçao, zeker met de huidige financiële situatie. Maar ze vinden ook dat er overleg moet worden en gezamenlijk naar een oplossing moet worden gewerkt. De Curaçaose politie heeft gistermiddag een inval gedaan in een huis aan de Amerikaweg. Het gaat om het huis van een man die eerder op de dag werd gearresteerd in verband met een inbraak. Dat was aan de Goosieweg. In het huis van de inbreker werd een enorme hoeveelheid gestolen spullen aangetroffen. Zoals elektrische apparaten, bouwmaterialen, gereedschap, onderdelen voor auto's en motoren en een gloednieuwe ijskast. De moeder van de man was in huis aanwezig toen de politie de inval deed. Zij verzette zich en ze is door de politie meegenomen. Met een kraanwagen heeft de politie daarna alle gestolen spullen uit het huis gehaald. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Het wetsvoorstel voor de invoering van het zogenaamde homohuwelijk ligt weer te lang op tafel. De afgelopen 13 maanden is er door het Curaçaose parlement niets mee gedaan. Dat zegt Steven Walraud, fractieleider van de PAR in het Curaçaose parlement. Hij is een van de initiatiefnemers voor een wetsvoorstel dat het homohuwelijk op Curaçao mogelijk moet maken. Hij heeft nu de statenvoorzitter Anna-Maria Poletta gevraagd het onderwerp op de agenda te zetten voor een vergadering in de Centrale Commissie. Ouders van leerlingen van het Coromoto College hebben gisteren passief gedemonstreerd. Ze willen dat ook op het Coromoto College de klassen niet groter zijn dan 15 leerlingen. De rest van de leerlingen zou dan vanuit thuislessen moeten volgen. De ouders zeggen dat ze vooral een oplossing willen vinden waarbij iedereen op school zich prettig voelt. Medewerkers van het X-team zijn gisteren een kijkje gaan nemen bij een garage aan de Goosieweg. Een nabijgelegen school had meerdere keren geklaagd over een sterke gaslucht die in de klasse hing. En volgens de medewerkers van het X-team was er inderdaad sprake van een sterke gaslucht bij de garage en bleek ook nog dat de eigenaar niet over de juiste papieren beschikt. Hij heeft een proces-verbaal gekregen en mag voorlopig niet autospuiten. Wil hij dat in de toekomst wel weer gaan doen, dan moet hij de juiste papieren hebben en een goed ventilatiesysteem, aldus het X-team. Volgens Dagblad Suriname zal er vanaf volgende week weer gevlogen gaan worden tussen Suriname en Curaçao. Ook gaat Suriname weer vliegen naar Nederland, zo meldt de krant. Bijna 200 dagen is het Surinaamse luchtruim gesloten geweest voor passagiersverkeer. In Suriname worden de coronamaatregelen langzaam versoepeld. Maar op Curaçao is er niemand die kan bevestigen dat er daadwerkelijk weer gevlogen gaat worden met Paramaribo. De krant zelf baseert zich op goed ingelichte bronnen.
Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.